Wil je nog meer Wie is de Mol? Doe dan tijdens de uitzending zelf mee op live.avro.nl. En misschien ga jij volgend seizoen mee op reis. Look what I found. Nee. Het is geld. We zijn geld aan het ontwikkelen. Nee. Ja. In totaal hadden jullie €6.000 kunnen verdienen. Hoeveel is het geworden? 500. Vrijstelling. Een vrijstelling voor de finale. Yes! Daniel. Vrijstelling. Hij is voor jou. Dankjewel. Yes! Voor alle duidelijkheid, Daniel, als jij deze test en executie overleeft, dan ga je door naar de finale. I knew it. Met 1 been stond Daniel in de finale, dankzij deze vrijstelling. Maar het ging mis bij de test. Misschien wel omdat hij te lang weg was bij de groep om zijn vrijstelling te verdedigen. 1 mol en 3 kandidaten blijven over. Alleen de mol is zeker van een finale plaats. Alle tijd dus om zich te concentreren op het saboteren van de laatste opdrachten. De 3 kandidaten moeten juist alles op alles zetten om niet als laatste voor de finale af te vallen. Zangozi vuka bengithi ngiyadlala kanti usufile. Daniel had geloof ik bij elke test tot nu toe had hij al gezegd... oké, ik ga eruit, ik weet niks. En hij is ook slecht in leren en zo, tenminste dat zei hij. En hij zei elke keer, jongens, ik vond het heel gezellig, tot ziens. Zo ook nu. En toen kreeg hij inderdaad dat rode scherm. En ja, dat verbaasde me dus niet zo heel erg. Maar ik vond het wel heel jammer, want ja, hij is ons allemaal en mij ook erg dierbaar geworden. Dus. Maar ik ben echt weeskind. All I have left is my gay brother Kees. En wij zijn niks. Wel. Maar het, zeg maar... Auw. Ja, dit pijn. Maar familietechnisch. Tania was een beetje mijn moeder. Daniel was mijn hippie vader. En Kees is mijn gay brother. En dat was toch een mini-gezin in het grotere gezin. Nu heeft Daniel dus geen vrijstelling meer. Sterker nog, hij zit niet meer in het spel. Ik vond het echt heel zuur voor Daniel, want ik had hem echt dat plekje wel gegund. Maar aan de andere kant is het nu wel weer allemaal even, weet je. We hebben nu allemaal weer even veel kans om dat felbegeerde plekje in de finale te bemachtigen. Oké, dit is wat ik heel graag wil. En dat ga ik nu aan de Molgoden vragen, is een opdracht met knutselen. En dan het liefst met papier-maché. Papier-maché. Ja. En het liefst ook nog iets dat we iets bijvoorbeeld met Zulu of kliktalen, dat we iets mogen leren en zo snel mogelijk woorden leren. Kijk, Zaraida en ik hebben natuurlijk het droevige lot dat wij nu in een groepje zitten met G.I. Jane, Caroline, en de gay MacGyver, Kees Tol. G.I. Jane en MacGyver. Die alles geweldig vinden wat met keihard rennen en schieten is. En Zaraida en ik staan daar als 2 gepeste meisjes dan langs de kant. Het is allemaal gewoon niet heel sexy. Nee. Maar als we geen papier-maché doen, dan hopen we toch iets met dans. Ja, dat zou ook leuk zijn. Zulu-dans zou ook tof dat zijn. zou ook goed zijn.
eigenwijs hadden we het erover. Van, nou, het zou ook leuk zijn om iets te doen met Zulu, de taal die hier ook gesproken wordt. Of het zou leuk zijn om iets te doen in een dorp. En we stoppen bij een schooltje en ik denk, ja, dit is het. Dit is het. We hoeven nergens van af te springen. We hoeven niet uit een helikopter te hangen. Dit is het. Gianni Bingalala Nonke. Kiana Monkela en New Canaan Primary School. Giatemba Nisosama Konke. Okusimaljeni Enu Namsanje. Ik zoek 2 mensen die terug willen naar de schoolbanken. Art staat tussen die kinderen en die zegt... ik heb 2 mensen nodig die terug willen naar de schoolbanken. Dus Sarayda deed meteen onze vinger opsteken. Caroline stak ook nog de vinger op. Nee, jullie mogen alles op. Ja, jullie, doen jullie maar. Doen jullie. Sarayda en Paulien, Ja, daar is jullie klas. oké, heel graag. Dankjewel. Ja, wij. Want ik vind dat heel bijzonder om op zo'n specifiek plekje ergens in Zuid-Afrika op een schooltje, om daar even iets van mee te maken. Usale khaya, usaleleni. Paulien en Sarayda, jullie krijgen een uur om zoveel mogelijk woorden van deze lijst uit jullie hoofd te leren. In de Zulu-taal. Oké, tof. Hoe meer woorden jullie straks hebben onthouden, hoe meer kans dat jullie geld verdienen voor de pot. Wij kregen een lijst van 30 Nederlandse woorden. En daarvan moesten we de Zulu-woorden leren. Veel succes. Oké. En dat was echt geweldig. Okay, children, we want to learn some Zulu. Can you help us? Yes? Okay, please tell us. What is table in Zulu? Yeah, but in Zulu. Tafel. Tafel? Kees en Caroline, dit is Dion. En jullie gaan met hem op pad om foto's te maken in de omgeving. Oké. Een fototoestel. Foto's van woorden uit deze lijst. Ja. 10 foto's in totaal. 1 uur. Oké. De tijd loopt. Succes. Hallo, Good luck, Dion. my name is Kees My name is Talongo. Talango. Talo. Talo. Oké, high five. Box. Wij kregen een lijstje van Art met daarop 30 woorden. Hele simpele woorden zoals deur, schoen, emmer, water. Dat soort woordjes. En die moesten wij gaan fotograferen. We hadden een heel leuk jongetje bij ons. En zijn naam was Dion. Dat hebben wij er maar van gemaakt. Maar er staat ook nog een Afrikaanse in. Dus wij hebben er gewoon Dion van gemaakt. En die ging ons zeg maar helpen met al die dingen te zoeken. Okay, can you tell us what is the word for bed, where you go to sleep? The bed. Yes. Okay, with more voice. Say it loud. Empathy. Ah, Betty. Very good. Betty. Wat was jouw theorie nou? Oké, mijn theorie was, we moeten hier dus 10 dingen van fotograferen. Het zal wel iets geld en dan voor moeilijkere woorden of zo. Maar het zijn niet zulke hele moeilijke dingen. En we hebben er al heel veel gezien. Ja. Ik zie hier een kip. Dan met laten we beginnen gewoon even met iets wat makkelijk een is. tafel. Of een boom. Oh, we beginnen met een boom. We would love to know somebody who knows the word tree. Tree. Big tree. Oh, deze heel graag. Nou, na enig gedoe bedachten we hoe we het gingen doen. Wij gingen voor de klas staan. We vroegen per woord, wie weet het woord in Zulu voor boom, bijvoorbeeld. En al die vingers omhoog. En dan kozen we er één uit en die mocht het op het bord schrijven. En die moesten dan ook hardop zeggen. How do you say it? Isilala. Look, we have the same hair. Look, we have the same hair. You see it? We want to take a picture of a lamp. Yeah, is that possible? Yes, hij weet het. Follow you. Follow the leader. Follow the leader. Ja, we kwamen het eerste huisje wat we binnenkwamen, werden we heel hartelijk ontvangen door een man die ons zo een hand gaf. Met zijn vinger hier. Ik denk dat dat een soort gebruik is, maar ik dacht, het voelde heel raar. We want to take a picture of a lamp. En eigenlijk best een net huis. Alles was heel schoongemaakt. En ja, ze hadden lampjes en een televisie en een dvd-speler zelfs. Zullen we anders alvast gewoon even de televisie doen? Ja, doe maar. Oké, maak alvast televisie. Dit is een televisie, hè? Even checken? Laat mij maar even doen. Je gaat strappen voor geen Nee, centimeter. tuurlijk niet. Kijk, lamp. Ja, Boom. waar ging nou? Wat me wel een beetje opviel was dat Caroline mij niet helemaal vertrouwde. En dat kwam heel goed uit, want ik vertrouw haar ook niet. Dus dat was prima. Ik denk alleen dat duidelijk is dat je uit... Misschien lamp niet. Misschien lamp helemaal niet. Ik vind het nu al dubieus. Misschien... Kast.
Als ik hem zo maak, dit is een kast. Ja, daar kan ik niet zo heel veel tegen inbrengen. Does somebody know the word television in Zulu? Ja, dat jongetje daar. You. Ik heb wel even van het moment gebruik gemaakt om Pauline goed te observeren. En ik zag niet echt veel verdachts. We hebben gewoon ontzettend leuk meegedaan met die kinderen en geleerd van die kinderen. Oh, wow. Oh, so you have to say it. How do you say this? Umabonakude. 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 Great, Shu. Yes. Oké, we hebben er al 4, we moeten er nog maar 6. We hebben een uur. Laten we nog even naar Zullen we iets buiten moeilijks gaan doen? Ja, ik vind het goed. Broodtrommel. Ik dacht, misschien is het nog zo dat hoe moeilijker de woorden zijn, hoe meer geld we ermee kunnen verdienen. Dus zei ik, misschien moeten we een broodtrommel gaan zoeken. Do you have a bread where you put the Box. bread in? A bread box? Lunchbox. Lunchbox? Oh, nou. Zo. Hup. The bread box. The box you put your bread in. Do you know it? Bestaat dat hier überhaupt? Ik twijfel aan. Oké, dat is... ik denk dat hij nu de Microwave bedoelt. En die staat niet op de kaart. Oké, laten we dat woord Ja? skippen. Maar wacht even, er zijn mensen met een suggestie. Ja, maar voor het brood, denk ik. Ja? Nou, laten we iemand vragen. Ja. Auto is ook nog makkelijk. Ja. Fiets. Does somebody has a bicycle? Oh, hij weet alles. Niet normaal, joh. Ja, het was wel raar om daar opeens binnen te staan. Het zijn natuurlijk zulke kleine huisjes en ze wonen daar met best wel veel mensen. Is it your bicycle? Het was even een reality check om daar te zijn, wetende dat je een spel aan het spelen bent, maar dat dit gewoon het dagelijks leven is van hoe die mensen wonen en leven. Great. Great. Oké. Now, we have to practice the words. You have to tell us if we say it right. If we say it right, you do this. And if not, be very honest. Ja. Do like... We waren alle twee in ons element, want ik hou dus heel erg van nieuwe talen leren. Isi tulo. Zoraida komt uit een onderwijzersfamilie. Is that good? Isi tulo? I say it good? En dat merkte hij ook meteen. Dat zij meteen die klas helemaal zo in de hand had op de een of andere manier. Ika beti. No, bad. Oh. Okay, say it together. We look for a Car. grandmother. Nou, wat heel leuk was, was dat we op een gegeven moment het woordje oma zagen staan. En dat leek ons best een leuke uitdaging om te kijken hoe ga je oma fotograferen. Want alleen een oude vrouw is niet per definitie een oma. En toen hebben we een wat oudere vrouw gevraagd of ze wilde poseren. En dan hebben we een iets jongere vrouw naast gezet met een baby in haar hand. Nou, dat is toch een duidelijke oma. Alleen, very nice. dan moet wel de nadruk liggen op de De oma. oma, uiteraard. Dus hoe doen we dat? En toen heeft Kees ook nog echt de focus gelegd op de oudere mevrouw. En zo'n beetje op de achtergrond zag je dan moeder en Zijn we dochter. dan aankijken, die twee niet? Yes, can you Okay. two, can you look that look way? to her. Yes, look to me. And you look in the camera. You look in the camera. Okay? Thank you so much for your Thank you. You are... Oh, can we get big hugs? Maybe hugs? No? Can somebody hug me with me? Wat ook zo mooi was heel veel opdrachten die we doen, hoe mooi het landschap ook is, die zouden ook wel ergens anders kunnen. Je kan natuurlijk in een willekeurig veld kun je gaan rennen en dat je dan vanuit een helikopter beschoten wordt door Daniel Boissevin. Ik kan me even niet heel erg de situatie indenken waarin dat zou gebeuren, maar dat kan overal. Terwijl dit had echt met dit land te maken. Vuur. Lilo? Lilo. Oké, dus we zitten om het vuur heen. Lilo, Lilo, Stitch. Ja. Oké. Pauline die kwam echt met de meest gekke ezelsbruggetjes. En in het begin dacht ik... Maar het hielp. Het woord televisie hadden we als volgt onthouden. Uma bonakude. Dus we kijken samen met oma naar een kudde die Bona aan het eten is, ja? Uma bonakude. Uma, Ja? met je oma. Bona, kijk je naar reclames van Bona, margarine. Kude. Want je kijkt altijd in een kudde naar de televisie. Uma bonakude. Zit voor altijd en altijd locked in the brain. We kwamen weer aan bij het schooltje. Kees en ik hadden de foto's gemaakt. En toen kwamen we het klaslokaal binnen en daar zag ik een van de mooiste beelden die ik tot nu toe heb gezien. Een hele klas vol zwarte kindjes. En daartussen Zoraida en Pauline met soort waterige oogjes van geluk die daar net Zulu-les hadden gehad. Goed, Zoraida en
Paulien. We gaan eens kijken of jullie ook een talenknobbel hebben als het op Zulu aankomt. Kees en Carolien hebben 10 foto's gemaakt van woorden uit de lijst die jullie hebben moeten leren. We gaan het doen. Oké. Als jullie het correcte Zulu-woord bij de foto noemen, verdienen jullie €200 voor de pot. In totaal dus €2000. Oké, we gaan dit doen. Eerste foto. Boom, boom, boom. Oh ja, easy. Easy, klaar. Is it correct or not correct? Hey. Oh, wat schattig. Volgende foto. Ja. Oké. Uma bonacude. Uma bonacude. Foto nummer 3. Oh. Cabete. Cabet. Was het easy cabet? Easy cabet. You, what's the correct word? De volgende foto. Oké. Easy tratulo. Foto nummer 5. Oké. De deur. Oké. Unyago. Altijd. Ibaisikili. Umbeti. Het huis, wat is het huis? Intro. Ja? Intro. Oké. Intro. Weet je hoe we dat wisten? Omdat wij tegen onze oma zeggen, you go girl. Volgende foto. Oh, dit is niet moeilijk. Un pakket. Ja, ik had hem. Un pakketti. Wat was het? Jut, what's the correct word? Jongens, goed gedaan hoor. Ja. Top. Dat waren de woorden. 8 van de 10 goed. Ze wisten alle woordjes perfect uit hun hoofd op 2 na. Dus met deze opdracht €1600 verdiend. €1600. Dankjewel. Alsjeblieft. Dankjewel. Gefeliciteerd. Goed gedaan. Applaus voor de teachers. Het ging natuurlijk niet alleen om weten wat het woord is, maar ook goede uitspraak. En we hebben van de 10 woorden er 8 op die manier goed gedaan. En bij 2 woorden kleine foutjes gemaakt. Dus ik zeg niks verdachts aan te bedenken. Heb jij iets verdachts gezien bij deze opdracht? Nee, het ging gewoon heel erg goed met Ja. mijn gevoel. Het enige wat ik wel een beetje opvallend vond / verdacht is dat ik maakte de foto's en Carolien had zeg maar het blaadje met de woorden erop. En of ze vertrouwde me niet, dus of ze wilde gewoon wat doen met het toestel. Want ze trok constant dat ding een beetje uit mijn hand. Nou, Kees wilde sowieso de camera vasthouden, de hele tijd. Ja. Ik heb eigenlijk niks gedaan, ik heb alleen maar zo. Maar is misschien omdat ernaast hij jou gelopen. niet vertrouwt. Zou kunnen. En toen maakte hij een foto, toen zei ik sorry, maar zou je eerst even met mij willen kijken hoe we dat precies gaan doen? Ja. Toen keek hij me aan en zei hij, je vertrouwt me over geen meter, hè? En toen zei ik, nee, dat klopt. Maar hij heeft echt perfecte foto's gemaakt, dus het is niet echt gemold. Maar ja, misschien zaten we er te dicht op. Zij vertrouwen gewoon niemand meer. Nee. Ik vertrouw ook niemand meer. We zijn nu in zo'n kort klein ploegje. Ik vertrouw jou het meest. Ja, maar ook niet 100%. Nou ja, 99%. 99,9. Ja, ik vertrouw jou ook het meest. Maar je bent toch ook niet de mol, Kees? Schrijda, neem 1 ding van mij aan. Ik ben niet de mol. Oké, kijk je in je ogen, hè? En als jij de mol bent, heb ik al gezegd, ga ik op mijn kamer papier macheën en dan maak ik een mooie Oscar voor je. En die verf ik geel en die geef ik aan je. En ik draai nek om. Oh, dat ook. Dat als detail. Echt. Het verbond met Carolien houdt, wat mij betreft, stand. Ik blijf er gewoon bij. Ik vertrouw haar volledig. Ik heb geen enkele twijfel erover. Zij is gewoon niet de mol. Mocht het zo zijn dat zij wel de mol is. Nou, Carolien, een grootse toekomst ligt voor je open.
Dat is het voormalige Rissikstraat postkantoor. Ontworpen door de Friese architect Sietse Wierda. En eind 19e eeuw, bij voltooiing, het hoogste gebouw van Johannesburg. Het draait daar vandaag om samenwerking. Jullie moeten een lode bal in een vaas krijgen. Daarvoor moet je soms de touwtjes uit handen geven en soms juist strak aantrekken. Lukt het jullie? Maximaal €1500 voor de pot. Succes! We kwamen in een oud postkantoor en midden in het postkantoor stonden 3 grote glazen bakken. In 1 bak zat €500, andere bak 1000 en in die andere bak €1500. Oké, dus die grote is dan de 500, die middelste is 1000 en die kleine is 1500. En dat is de bal. Ja, dat moet lukken, jongens. In het midden van het frame hing een grote lode bal die weer vast zat aan 4 verschillende touwen. Maar waar gaan die kabels naartoe dan? Oh, heel ver weg. Oh, daar. Oh, helemaal daar naar achter. Oh. De opdracht was om de lode bal in een van de potten te krijgen waar geld in zat. Oh, kijk, hier gaan die kabels. Oh, vet. Kijk eens even. Het is echt vet. Dus dat is een punt. Die touwen waar we aan moesten trekken waren met katrollen helemaal door het gebouw heen. Dit is een punt. We moeten dus gewoon een beetje... Vanaf hier kun je alleen de 500 en de 1000 zien. Ja, er was 1 punt waar je de bakken kon zien, in ieder geval 2. En ik denk dus dat een van ons in het verdomhoekje moet zitten. Dan was er 1 punt daar heel dichtbij. Ah, maar hoe? Oh, die gaat helemaal het hoekje om. Kijk, sta voor Oh, ja. Wauw, te gek, hè? Mooi. Dan was er een punt dat iets verder weg was. Gaat hier de hoek om, gaat rechts de hoek om. Dit is helemaal het verdomme hoekje. Maar hoe gaan wij communiceren, hè? Ja, dat wordt nog wat. Krijgen we porto's? Dit wordt wel heel hard schreeuwen. Zijn er porto's? Nee, hè? Nee, ik denk het niet tenminste. Ja, anders hadden we dat Oké, je wel hebt dus gehoord. 2 echte werkmensen nodig en 2 mensen die iets kunnen zien en kunnen Te doorgeven, communiceren. de communicatie. Want deze persoon kan alleen maar iets horen als iemand anders het doorgeeft. Is het heel gek als ik Sarayda en mezelf weer nomineer Als voor? Als voor? Ja, Goede? vet. Maar hoe zit het met inzicht? Ja, hij heeft zij en zij. Ik ook. Ja, ik... We zijn nog met z'n 4. En van die 4 verdenk ik Paulien gewoon het meest. Dus ik wilde haar natuurlijk ook heel erg nauwlettend in de gaten houden. Ik sta graag vooraan, als ik heel eerlijk ben. Ja, ik ook, als ik heel eerlijk ben. Maar dan ben ik heel eerlijk. Kees wilde heel graag ook dicht bij de bron staan. Dat viel me heel erg op. Hij probeerde echt te zorgen dat hij boven zou staan. Dus jij staat hier en ik sta... Ik stond helemaal achterin. En ik zag alleen nog dat mijn touw de ruimte uitging waarin ik stond. Maar ik zag verder niks. En dan was de kelder, de basement. En daar zat ik. En mijn plek was eigenlijk het moeilijkst te benaderen qua communicatie. Paulien! Ja? Nee, dat is... Nee, Paulien! Ja, Sarayda! Nee, jij bent Carolien. Ik bedoel Paulien. Oh, ja. Eigenlijk al meteen hadden we besloten dat die €1000 vissenkom, dat we daarop gingen mikken. Oké, Kees. Ja, Kun je je touw een heel klein stukje laten vieren? Kijken wat dat ik doet? laat hem nu vieren. Komt-ie. Ik zie helemaal niks. Ik stond natuurlijk op de makkelijkste positie, dus ik kon ook kijken wat er aan de hand was. We moesten met elkaar communiceren door keihard te gillen. En eigenlijk alleen Kees kon ons allemaal horen. Vraag Sarayda of zij haar touw laat vieren. Sarayda! Kees! Laat je touw vieren! Moet ik het touw laten vieren? Ja! Wat? Vieren? Trekken? Nee, vieren! Oh ja, dit zal hem zijn. Toen heb ik gevraagd aan iedereen dat touw om daar een beetje aan te trekken, zodat ik kon zien wie welk touw eigenlijk bediende. Want omdat het zo gekruist was, kon je dat niet makkelijk zien. Ik ben die hoek, Ja? volgens mij. Jij bent die hoek. Ja? Volgens mij is... Ja, dus ook dit Nee, touw. sorry. Ik ben die hoek. Dat ben jij. Dat is Sarayda. En dat is Carolien. Ja, Paulien zat natuurlijk op een uitzonderlijke positie. Ze had als enige kandidaat het meeste zicht op wat er stond te gebeuren. En ja, ik vond haar gewoon niet duidelijk. Dus Carolien moet flink gaan trekken. Nee, Carolien niet, jij. Jawel, maar Carolien, hij moet toch sowieso die kant op? Want als alleen ik ga trekken, slaat hij Ja, die maar hij hoek moet in. ook die kant op. Kijk dan. Ja, maar we gingen toch voor die?
Dit is 1000, hè? Oh ja, shit. 500, Ja. 1000, 1500. Oké, dus ik moet laten vieren, Carolien moet trekken. Oké. Carolien, trek! Trekken! Trekken, ja, trekken, jij! Carolien, trekken! Nee, goed zo. Ja? Veel meer trekken. Een meter. Carolien! Ja? Veel meer trekken! Kan niet! Trek 1 meter ongeveer! Ik kan niet meer! Doet ze nou? Trekt ze nou? Ik kan niet meer! Ik zie het niet. Het leek niet zo heel erg moeilijk, want eigenlijk moest de kogel in een rechte lijn vanuit één touw getrokken worden naar een hoek. En dan zou die naar de 1000 euro vissenkom getrokken worden. Kees, wat kom je doen? We moeten nu echt 1,5 meter trekken. Oké. Aan een meter. Ja. 1, 2. Hè? 1, 2. Nou, we hingen als een soort circusartiesten in die touwen om maar te trekken en te trekken. En er was bijna geen beweging in te krijgen. Er gebeurde wel wat, Ja? maar lang niet genoeg. Nou, ik heb echt met mijn hele gewicht aan het touw van Carolien gehangen. Die gaat niet verder. Het kan zijn dat het zo zwaar is via al die katrollen dat de koek op was. Het kan natuurlijk ook dat er een obstakel of zo is geplaatst. Want wat gek is aan het touw van Carolien is dat je er met allemaal trappetjes naartoe moest. Maar dat het via een soort schacht naar beneden liep. Ik ga nu mijn touw trekken, toch? Jij gaat een beetje aan jouw touw trekken. Oké. Oké, Carolien, Wie ben jij? dit touw loopt naar die uiterstoep. Dat is mijn touw. Ja. Ik heb die laten vieren. Ja. Dat is ook deze kant. Kan niet? Ja? Ja, goed. Ja, maar wacht dus wel. Jawel, want dan moet hij... Is toch Kan goed? goed? Als hij Hij hier gaat komt... nu- Hij gaat te veel die kant Ja, op. dat maakt niet uit. Dan gaat hij daar en dan trek je hem daarna zo. Ja, oké. Vrij logisch, toch? Oké, Kees, stop maar weer. Ik baalde enorm dat ik niet kon zien wat Paulien nou allemaal aan het doen was. Want die had best wel een cruciale positie. Waarvan ze ook meteen had gezegd, ik wil voorstaan, ik wil voorstaan. Ik wil voorstaan, ik wil voorstaan. Gaat best goed, hoor. Gaat het goed? Ja. Maar net... ja, nou ja, goed. Ja, net? Ja. Ik snap niet hoe zij denkt. Want voor mij was het heel logisch. Als je die één... Kijk, hij hangt hier. Hij zei, ja, er wordt nu te veel naar die kant getrokken. Maar hier is het andere touw. Ik zei, hij moet hier. Zodat je dan hem daarna zo, zo kan doen. Maar dat heb ik nu ook gedaan. Oké, 2. 2, 3. Ja. Heel goed. Centimeter voor centimeter ging die kogel dichter naar die vissenkom toe. Ik kan niet meer! Oké. We waren heel erg aan het gillen, ging heel erg onhandig. En op een gegeven moment vind ik bij mijn station 4 porto's. Oh my god. Die had ik totaal niet gezien. Een beetje stom, denk ik. Paulien! Kees, we hebben porto's. Wat? We hebben porto's. Hey, Hier. porto's. Hier porto's. Nu pas ook. Ja, Paulien heeft er een handje van om opeens met iets te komen wat dan handig zou kunnen zijn. Maar vrij laat wel. Oké, vanaf nu 4 porto, jongens. Oké. Hoe kan het nou zo zijn dat zij die porto's over het hoofd ziet? Die moet los nu. Ik denk die in de hoek. Nou oké, laat ik hem ook vieren. Blijf ik hier even staan? Nee, jij laat je touw vieren. Tegelijk? Ja? Heeft niemand de controle? Ja, maar laten we nu alle twee een beetje laten vieren. Ja, ik schrok wel. Ik werd wel een beetje autoritair ervan met die porto in mijn hand. En ik ben kwart Oostenrijks. Dat kwam ineens een beetje door wel. Jongens, even serieus. Horen jullie dit? Over. Nu horen je weer. Fijn. Over. Kees komt jullie helpen over. Oké, met een soort voerkleed. Dat helpt. 1, 2, 3. Ah! Over. Ja! Ja! 1, 2, 3, trek! 1, 2, 3, trek! Is er ruzie of zo? Paulien, aan iedereen, het gaat best wel goed. Ik ga mijn touw nog wat losser gooien. Daarna moeten jullie nog een klein beetje trekken over. 1, 2, 3. Het zit zo vast als een... Laten jullie het weten als jullie aan het trekken zijn over. We hebben net getrokken. Over. Harder is niet mogelijk. Ik sta open voor nieuwe ideeën over. Paulien, Ja, wat nou als we ze alle 4 loslaten? nee, absoluut niet. Kom even kijken, dan zie je wat ik bedoel. Hoeveel tijd hebben we nog? Ja, heel weinig. Uiteindelijk kwam Kees nog met een absurd plan van dat we allemaal moesten laten vieren. Maar ik had op dat punt de hoop eigenlijk een beetje opgegeven. En ook de leiding een beetje uit handen gegeven. Dit gaat gewoon niet lukken. Want we hebben er met z'n 3 net aangehangen. We kunnen ook zeggen, oké, dan gaan we voor de 500. Het is wel kut. Het is iets of niets. Of moeten we allemaal strak aantrekken? Nee.
zodat hij hier omhoog gaat. Ja. Zullen we dat eens proberen? Allemaal strak aantrekken. Kijken wat er gebeurt. Last effort. Als dat niet lukt, kunnen we altijd nog naar... Ja, tegelijkertijd. Oké, ik geef aan wanneer we... Ik geef aan. Ze trekken allemaal aan. Ja, maar tegelijk. We zijn geneigd als groep om vrij snel conclusies te trekken. Dus door te zeggen, oké, wat we gaan doen is die, dat daar. Zonder eerst even te kijken hoe alles precies in elkaar zit. 5, 4, 3, 2, 1, trekken! Trekken, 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 trekken. Meer. Trekken, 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 trekken. Trekken, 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 trekken. Meer, trekken! Oké, we zijn er heel ver van weg nu, Kees. Er van weg. Totaal er van weg. Stop! Ja, ik heb natuurkunde in mijn pakket gehad en ik dacht als mijn leraar dit ziet, zou leuk zijn als dit zou lukken. Maar het was echt weer de Jostie Band op avontuur in een postkantoor. Het sloeg helemaal nergens op. Dat is weer jammer. Ik denk als de opdracht voor de mol in deze opdracht was om chaos te creëren, dan zijn wij alle 4 enorm aan het mollen geweest. Want het was één grote chaos. Kijk, jouw hok was wel het vestenhok. Ja, dus dan heb je ook de meeste kracht nodig. Als het over 5 katrollen gaat, wordt Ja, het maar we veel zijn met z'n zwaarder. drieën. Er is niet meer kracht aanwezig. Nee. Nou, Die bliksem. er viel geen touw aan vast te knopen aan jullie systeem. Als er al sprake was van een systeem. €1500 hadden jullie kunnen verdienen. €0 is het geworden. De mol trekt aan het langste eind. Bereid je voor. Vanavond een tweede ontmoeting met de mol. Aha, oké. Ik word helemaal gek. En ik weet, dat zeg ik altijd, maar het is ook zo. Nou ja, niet om overal iets positiefs van te maken, maar op zich, wat we hier aan het doen waren, was goed. Heel gek. Hoe bedoel je? Nou, het was goed. Dat laatste stukje lukte niet, maar dat was wel goed. Ze kunnen de finale bijna ruiken, de 3 overgebleven vrouwen en Kees. Al is het spel nog lang niet gespeeld. De pot is niet echt overvol en de verdenkingen gaan nog alle kanten op. Het lijkt wel alsof er 4 mollen zijn. Misschien wordt morgen een en ander duidelijker wanneer de volgende kandidaat afvalt. Maar voor het zover is, wachten kandidaten eerst nog een magische avond. In de oudste drive-in bioscoop van Zuid-Afrika, waar een heuse whodunit op het programma staat. Welkom in de Veldskoen Drive-in bioscoop. Er staat vanavond een bijzondere film op het programma en dus is het gezellig druk. In één van deze auto's ligt €2000 voor de pot. En het enige dat jullie hoeven te doen is de juiste auto overhouden. Ik weet welke dat is. Dus jullie mogen mij 10 vragen stellen die ik met ja of nee zal beantwoorden. Dus wie is het? Eén ding, vergeet ook niet van de film te genieten. Succes! Oh, damn. Dit is moeilijk. Oké, we gaan eerst nadenken. Op basis van de vorige opdracht hadden we besloten om eerst rustig na te denken voordat we ergens aan zouden beginnen. Maar wat nog een klein detail was, was dat er 30 minuten lang een film werd getoond op dat enorme scherm. Oké, ik heb een idee. Vertel. Ik zeg 3 mensen gaan Wie ben ik doen en 1 gaat op de film letten. Maar het is een super stom idee. Dus iemand anders? Maar goed dat je het Leuk oppert. idee, doen we niet. Denk je dat we vragen krijgen over de film? Ja. Nee, maar Art heeft ook gezegd, vanavond ontmoeten jullie de mol. Dus de mol zit in die film. Dus we willen daar allemaal naar kijken. Het was een pittige opdracht, want wij moesten ons niet alleen bezighouden met de auto's op het terrein, maar de film moesten wij ook bestuderen. De strategie wordt gewoon een hele aardige, leuke, gezellige
En wij konden de tekst van de film alleen maar horen als we meeluisterden met de radio's van de auto's die we dan moesten wegsturen. Dus je moest je aandacht verdelen. Sarayda, jij had een goed idee. Oké. Het is mij opgevallen dat er heel veel witte auto's in Zuid-Afrika rijden, omdat het hier zo warm is. Dus misschien is de eerste vraag die we moeten stellen, is de auto wit? Want dan kunnen we de helft eruit knallen. En dan, wat doen we met de volgende vraag? Gaan we dat nu eerst bespreken wat de eerste 4 vragen zijn, zodat we daar geen discussie over hebben? Nou, we hadden afgesproken dat we eerst eens eventjes rustig de situatie zouden bekijken. Dat hebben we gedaan. Goed, duidelijk, rustig. En we hebben van tevoren 3 of 4 vragen al bedacht. Oké, dus we hebben wit, lampen aan. Wit, lampen aan, dan blauw. En blauw. Laten we eerst die 3 doen. Ja, toch? Oké, goed. Ja. Wie gaat de vraag stellen aan Art? Paulien, want jij bent duidelijk over de portofoon. Tenminste, vond ik altijd. Paulien voor Art. Onze eerste vraag is... zit het geld in een witte auto? Over. Art voor Paulien. Het antwoord is nee. Oké, witte auto is weg. Witte auto is eruit. Jullie mogen eruit. Is dit de beweging? Hallo, jullie mogen eruit. I'd like you to move away to that parking spot, please. We can go to there. Hallo, white car can leave. Ik dacht, ik zet alles op alles. En ik denk dat ik eruit zag als een debiel met mijn lampje en met mijn vestje. En please, leave the premises and thank you. This is my life at stake, man. Please help. Thank you. Let ook iemand nog op de film? Sarayda, vind je dat een witte auto? Ja, dat is een witte auto. Wel? Sir, you can leave. Ik dacht echt, Sarayda, wat ben je aan het doen? Ja, maar sommige witte auto's willen niet weg. Over, ik word helemaal gek. Die loopt dus op auto's af die ze helemaal niet kent en roept keihard, oké, you have to go. Sarayda, is je communicatiestijl over? Mijn communicatiestijl is duidelijk. Maar, oké, Miss Lady Man. Ja, ik was zo fanatiek dat op een gegeven moment moest ik een auto wegsturen die niet weg wilde. Sarayda is enorm veel drama aan het maken. We are going to have to talk about this later, man. I'm going to be back in 30 seconds. Dit is wit. Dat is, ja. Kees en Carolien. Ja. Er is een witte auto die niet weg wil en ze willen echt niet weg. Kunnen we even samen? Ja, Sarayda was lekker bezig tot op een gegeven moment ze een auto niet van het terrein kreeg. For 25. You can come back in 25 minutes. It's free. Thank you very much. Oh, you're listening. Right now. Oké, jongens. Uiteindelijk heb ik er weggekregen, maar het heeft me wel 5 jaar van mijn leven gekost en een paar grijze haren. Kees en Paulien, ik hoor jullie niet meer. Waar zijn jullie over? Carolien voor Paulien. Carolien voor Paulien. Hallo, Paulien. Paulien. Hier is Paulien, wat wil je? Stel jij de vraag aan Art voor de blauwe auto's? Paulien aan iedereen. Gaan we nu over de blauwe auto's vragen of niet? Ja, gaan we nu doen. Ja, gaan we nu doen. Oké, ik ga hem nu stellen, let op. Paulien voor Art. Zit het geld in een blauwe auto over? Het antwoord is nee. Alle blauwe auto's weg, blauwe auto's weg. Iedereen terug naar zijn rij. Blue car. I invite you guys to leave the premises for a small second. Is this car blue? No, it's black. Thanks. Ja, het is misschien niet heel collegiaal, maar ik dacht alleen maar... ik wil weten wat er tijdens die film gezegd wordt. Dus ik heb een paar verbondjes gesloten met auto's die daar stonden. En aan die mensen die daarin zaten gevraagd om een raampje naar beneden te doen... en heel hard die radio te laten horen, zodat ik kon meeluisteren wat er gezegd werd. Oké. Jammer dat ze niet bij is. Ze werd een goede vriendin van me. Tim zag trouwens wel een rood scherm in aflevering 3. Wat was het? Wat zei die? Kut. Kut, ik kreeg een hartvlamming. Nee. Serieus, Heb je niks gehoord? dit was het. Ja, jawel, ik heb wel wat gehoord. Ik schrok me helemaal de tering. Nou, ik was gewoon in shock van het feit dat je daar op een drive-in terrein staat... en dat de mol die met jou nu op dat moment die auto's aan het weghalen is... daar ook zit en iets tegen je zegt. Het was echt doodeng. We moeten sneller. Oké. We zijn al 10 minuten voorbij. We hebben nog maar Oké, nu gaan we vragen lampen aan of lampen uit. Volgens mij staan alle lampen aan. Oh. Kijk, nou, die is wel veel. Zilverkleurig? Ja, gewoon op kleur. Of rood? Ja, Rood. zilver. Rood staat ook. Zilver is beter. Paulien voor Art, is het een zilverkleurige auto over? Art voor Paulien. Het antwoord is ja. Yes, oké. Alle gekleurde auto's weg. Oké, de rest eruit. Kom op.
Ik heb die film niet echt meegekregen. Ik heb af en toe flarden gezien. Wat ik zag was dat alle mollen van de afgelopen seizoenen te zien waren. En daartussendoor kreeg je een silhouet te zien met een hele vervormde stem. Die dan aanwijzingen gaf over de mol van dit seizoen. Als hij bijna iedereen een goede kaart had getrokken. Dania. Ik merkte dat Carolien zoiets had van... piep, de opdracht. Ik ga gewoon lekker de hele film kijken. En daarmee alle informatie die de mol geeft in die film... lekker absorberen. Oké, we gaan lekker, maar we moeten sneller. Ik weet zeker dat we sneller moeten. Ja, 3 of 5 deurs vind ik een goeie. Ja. 3 of 5 dus. Maar er zijn allemaal 5 deurs. Oh, fuck. Dat is Ja, bijvoorbeeld je een 3 hebt dus, maar gelijk. ja goed. Hoeveel mensen er in de auto zitten, toch? Hier zit er heel veel in. Zullen we dat doen? Ja, oké. Oké, ik ga hem nu stellen, ja? Paulien, voor Art zitten er 2 mensen in de auto waar het geld in zit. Over. Het antwoord is ja. Er zitten dus 2 mensen in de perfect. auto. Perfect. Nee. Laat maar. Goed. Nee, luister naar de Ga jij maar, ja. Oké, Carolien luistert naar de informatie. Wij sturen de auto's terug. En aan het einde van de opdracht krijgen wij gewoon die informatie van Carolien te horen. Hoe stom kan ik zijn om dat te denken? Hello. Are you just one person? Het Wie is de Molspel in het Krugerpark was vooral aan het begin en het eind spannend. Voor mij dan. Shit. Could you please move the car to the left? Thank you so much for helping. Oké, vraag 7. Ja? Iemand suggesties? Tankknop aan welke kant? Links of rechts? Dat is ook een hele goeie. Oké, tankknop. Tankknop. Ontmoet de mol was zo spannend. Heeft niemand mij gezien? Of herkend bedoel ik? Echt niet? Nou moet ik zeggen dat die zinnen niet heel duidelijk waren. Maar het was in ieder geval interessant om te doen alsof ik heel veel wist. Sorry, deze mag blijven staan en niet die weg. Er zit niemand in. Oh. 7. Ik heb er 3 opengemaakt. Wat zei hij? 7 overgemaakt. Oh, ik weet wat hij zei. Wat? Wil je het zeggen? Nee. Oké. Ze zei, oh, ik heb iets gehoord, ik heb iets belangrijks gehoord. En toen zei ik, wil je het zeggen? En toen dacht ze even na en toen zei ze nee. Maar dat begreep ik eigenlijk ook wel. Paulien, we hebben nog 3 minuten. Ja, zal ik het stellen? Ja, tuurlijk. Oké. Paulien, voor Art, moeilijke vraag. Is de kofferbak, de kofferlaadklep van die auto, staat die verticaal? Dus heeft hij zeg maar een rechte achterkant, zoals een stationwagen, maar niet alleen een stationwagen. Over. Paulien kan super duidelijk zijn. Maar die weet ook hoe je dingen onduidelijk maakt. Oké. Als jouw vraag is de klep verticaal en niet horizontaal? Ja. Het antwoord is... Ja. Oké, dan kan deze. Excuse me, thank you so much. Could you move to the other side? Toen raakten we in een soort impasse, wisten we niet zo goed wat we moesten doen. Heeft degene een laptop in de auto? Ja, sorry, maar dan kan deze gewoon weg. We hebben er nog maar 4 over. Oké. Doen? Ja, doen. Paulien, voor Art heeft de bestuurder van de auto een laptop in de auto over. Paulien, het antwoord is nee. Nee, deze kan weg. In het Zulu is dus in Zani. Grappig hè? Ik spreek dus heel goed Zulu. Wat? Laatste vraag. Oké, iets over... Daar zit... mag ik over huidskleur vragen? Ja. Paulien vond ik verdacht traag. Eén vraag. Kom op, nog 30 seconden. Er stonden nog 3 auto's op een gegeven moment. En in plaats van dat zij de porto pakte en gewoon zei... Art, zit er een 6 in het nummerbord? Nee, auto weg. Zit er een 4 in het nummerbord? Nee, auto weg. Zei ze, wat moet ik doen? Wat moet ik doen? Wat moet ik doen? Wat voor mensen zitten daarin? Daar zitten 2 mensen. Zit er 1, 2, 3 in het nummerbord? Oké. 1, 2, 3 in het nummer. Oké. Paulien, voor Art zit er 1, 2, 3 in het nummerbord over. Ja, en dan gaat hij weg en anders hebben we nog 2 over. Moeten we 1 op goed geluk weg doen. Antwoord, Paulien. Het antwoord is Nee. Nee. Oké, dan is het 1 van deze 2. Die mag weg. Oké. Weg. Paulien, studie weg. Oké. Nog 1 vraag. Excuse me, can I ask you to... Could you... Ja, Could you thanks. go to the left, please? Ik heb deze weggestuurd. Ja, we zijn door de tijd heen. Waarom had je hem weggestuurd? Ja, dan hebben we er 1 over. Ja, oké. Nu hebben we dus 2 auto's over. Toen de opdracht ten einde was gekomen, we waren al door het half uur heen... probeerde Carolien nog 1 auto eventjes stiekem weg te sturen. genoten van de voorstelling? Nee. Caroline is de enige die er wat van gezien heeft. Schitterend. Iets wijzer geworden? Ja. Kan een voordeel zijn. Jullie hebben nog 2 auto's over. In 1 van die 2 auto's ligt geld. Welke kiezen jullie? Oké.
Die is toch niet echt... Die is toch een soort blauw. Ja, die vind ik minder zilver. Ja, dit is hem. En toen zeiden Pauline en ik, wij denken deze. De auto die ik net weg had gestuurd. Oké, Kees, wat vind jij? Ja. Oké, we kiezen die. De auto achter jullie. Ja? Ja. Gaan we controleren. En toen hebben we aan de auto gevraagd of ze geld hadden. Hi. You got money for us? €2000 for us? Zie je nou wel? Toen kwam er een hele vrolijke glimlach en een envelop met €2000. Oh, that's so cool. Thank you so much. We zitten bijna tegen die finale aan. Ik hoop in de finale te staan. En dan wil ik dat er een dikke zak geld in die pot zit. Gelukkig hebben we €2000 verdiend. Jij wilde deze niet nog even wegsturen, nog even snel op de vangen. Ah, ik heb hem toch gekozen aan het einde. Ja, maar je stuurde hem wel weg. Ja. Caroline die heeft alleen maar naast de auto gestaan waar het geluid uitkwam zodat je de film kon volgen. De film waarin de mol informatie gaf aan ons. Kijk, het is natuurlijk leuk dat jij bij die auto bent blijven staan. Maar wie hebben de kastanjes Maar wie hebben de kastanjes uit de boom getrokken? Ja, jullie. Hartstikke goed. Dus ik vind wel dat je die informatie moet delen. Ja, meen ik serieus. Als het... Wat? Nee, maar even in alle eerlijkheid, zou je ook niet doen. Nee, maar ik snap... Kijk, we krijgen als team een opdracht om auto's van een terrein af te werken. Ja, maar we hebben van tevoren gezegd... We hebben niet van tevoren gezegd, er mag er eentje in de auto gaan zitten luisteren naar de mol en dan gaat het Want we vervolgens zeiden niet toen, oh nee, dat moeten we allemaal. Oh ja. Ja, nou ja. Caroline is bewust bij een auto blijven staan. I love you, nogmaals. Ja, wel veel. Puur voor je eigen als ik zag informatie. dat de mol er was, ging ik even luisteren. Ik ben het eens hoor met Maar Kees. als ik het nu dan deel... Kunnen we daar onze eigen conclusies uit trekken? Ja, misschien. Nou ja, dan kan Of maar het zou natuurlijk, kijk, als zelf ik al nu of ik er weet, wat mee als kan ik het niet nu af te weet, is het natuurlijk een beetje raar als ik het ga zeggen. Informatie over wie de mol is natuurlijk in het spel Wie is de Mol belangrijker dan hoeveel geld er uiteindelijk in een pot komt. Dus ik dacht dat het kandidatengedrag was, maar daarna gebeurde iets heel vreemds. Namelijk na die opdracht wilde Caroline in één keer met mij praten. Nou, dat is ook bijna nog nooit gebeurd. Caroline heeft overal en nergens verbondjes en daar ben ik nooit onderdeel van. Ik heb een aantal zinnen opgepikt. Niet alles, maar een Oké. aantal dingen. Wat ik heb gehoord is, een van de laatste dingen was... Ik spreek nu dus Zulu. Ik spreek nu dus vloeiend Zulu. Pauline en ik hebben natuurlijk Zulu mogen leren. Dus zij gaf mij eigenlijk aan van ja, ik verdacht jou. Jij hebt ook Zulu geleerd, maar ik verdenk jou niet meer. Met andere woorden, ik verdenk Pauline. Maar ik denk, waarom, Caroline, zou je dat met mij delen? Nou, doe ermee wat je wil. Ja. Slaap lekker. Ja, niet slapen met andere woorden. Precies. Dank u. Nee, dank u. Waarom zou ze dat aan mij geven? Als cadeau. Die informatie. Tenzij er een addertje onder het gras is. Tijd voor de test. 20 vragen over de identiteit en het doen en laten van de mol. Degene die het minst weet, ligt uit het spel. Behalve de mol. Die hoeft nooit naar huis. Dit is de test waarna je weet of je in de finale zit van Wie is de Mol 2013. Ik denk dat ik voor Pauline ga. In mijn achterhoofd, omdat het Wie is de Mol is, zit altijd een greintje achterdocht. Ook de mensen met wie ik een verbondje heb. Maar om mezelf levend te kunnen houden, geef ik dat greintje geen kans. Dus ik verdenk Pauline niet. Ik durf er eigenlijk mijn hand voor in het vuur te steken dat Caroline niet tegen mij aan het liegen is. En ik heb er ook voor gekozen om daar niet in te geloven. Ik weet niet of het een mollenactie is of een kandidaat die mij het verkeerde spoor op wil zetten. Maar ik weet wel dat Caroline's tactiek is verdeel en heers. Maar ik ben er niet uit of zij nou een goede mol is of een rete fanatieke kandidaat. Zet ik vol in op Caroline of zet ik vol in op Pauline? We gingen naar een school, maar voordat dat bekend werd, zei Pauline al van hoe leuk zou het zijn dat we dan Zulu gaan leren en misschien iets leuks met kinderen. En toen kwamen we aan bij een school met kinderen en gingen we Zulu leren. Schrijder heeft 0 geld binnengebracht. Maar Kees zou een ontzettend goede mol zijn ook. Ondanks dat hij wel geld heeft binnengebracht.
Ik denk dat Kees de Mol is, maar als hij dat niet is, dan lig ik eruit en dan is dat het. Ewout beleefde de nachtmerrie als eerste af te vallen. Hij miste daardoor jullie avonturen in het Krugerpark, de Drakensbergen, de Blight Rivier Canyon. Dat is triest. Maar misschien is het nog wel triester als laatste af te vallen voor de finale. Gun je niemand. Ook jou niet. Carolien. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Paulien. Hou me vast. 2 finalisten zijn bekend. Gefeliciteerd. Sarayda, Kees. 1 van jullie wordt de laatste finalist. Voor de andere houdt het hier op. Sarayda. Gefeliciteerd. Helaas. Ja. Je mag afscheid nemen. Ja. Oh, lieve Kees. Het is je zo gegund. Maak me trots, hè? Ik vond dat echt kloten. Natuurlijk omdat we echt al vanaf aflevering 1 in een verbond zaten met z'n tweeën. En als je de pot wint, neem je mij het eten. Beloofd. Ik heb Sarayda echt van het begin tot aan het eindmoment volledig vertrouwd. En buiten de vertrouwensrelatie die wij hadden, hadden we ook een hele goede vriendschappelijke relatie. Sarayda. Ja. De anderen lachen. Ja, natuurlijk. Tuurlijk. Je lacht als je in de finale staat. En jij staat er niet in. Nee, ik was zo dichtbij. Maar het is ook al wat om zover te zijn gekomen, toch? Denk dan aan mijn haar! Vacht! Jezus jongens, gewoon de finale. Isa. Wat is er misgegaan? Ja, ik denk dat ik de verkeerde mol in gedachten heb gehad. Of iedereen zat op dezelfde mol en je hebt het als slechtste gedaan. Dat zou kunnen. Dat zou kunnen. Goh. Paulien! Paulien! Want Sarayda, laat je kaartje maar Nee. Oh my god. Oh my god. Je hebt het goed gedaan. Dankjewel. Dankjewel Dat is dat je er prachtig. was. Dat is prachtig. Dankjewel. Je mag die kant op. Dankjewel. Miljoenen boeken staan hier binnen op de planken. Waaronder 10 molboekjes. Carolien, die kant. Hij was gewoon echt evil Kees. Boekje van Kees.
Er staan duizenden boeken en jij ziet toevallig het molboekje van mij. Ik ben het zo lekker zo. Wie is de mol? Kijk nu naar Moltalk op live.avro.nl en luister morgen vanaf 2 uur naar de Roadshow op Radio 2. Daar is Zaraida te gast.